toon de dokter in mijn ogen keek en zei: Je hebt nog 3 maanden te leven, wilde ik de kroon die onder mijn voeten wegzakken, ik voelde me zweven, losgekoppeld van mijn eigen lichaam. De woorden hoorde echoen in een kamer die plotseling te klein was geworden om het gewicht van die zin te bevatten. Het was een gewone dinsdag in maart, van die dagen waarop de herfst de bladeren buiten al begint te kleuren, en ik was naar het spreekkamer gegaan denkende dat het gewoon een routine controle was. Op mijn 42 voelde ik me op het hoogtepunt van mijn leven. Ik werkte al bijna 20 jaar als lerares, had 2 puberende kinderen die mijn wereld waren, en een man die me aan het lachen maakte, zelfs op de moeilijkste dagen. Het leven was niet perfect, maar het was ons leven. Weet je, het was echt, het was warm, vol kleine rituelen die me het gevoel gaven te leven. Het rumoerige ontbijt met de kinderen, die ruzie maakten om de laatste beschouwd met muisjes. De geur van sterke koffie, die elke ochtend om 6 uur uit de keuken opsteek. De gefluisterde gesprekken met mijn man in het donker voordat we gingen slapen. Die ochtend was ik wakker geworden, met dat fijne gevoel van iemand die haar dag gepland heeft. Ik herinner me dat ik een blauwe blouse had uitgezocht, die me altijd geluk bracht. Kinderachtig van mij, maar je houdt je vast aan die kleine bijgeloofjes, toch? En ik verliet het huis zingend een liedje dat ik op de radio had gehoord. Het spreekkamer lag op slechts 10 minuten van huis, een route die ik door en door kende. Ik liep langs de bakkerij van meneer Jansen, waar ik altijd vers brood kocht, langs het park waar ik de jongens als kleintjes liet spelen, langs de school waar ik werk en waar zoveel leerlingen al onder mijn hoede zijn geweest. Dokter De Vries kende me al jaren, hij had mijn bevallingen begeleid, me behandeld voor simpele griepjes en verkoudheden. Hij was echt een huisarts, iemand die niet alleen je symptomen kent, maar ook je geschiedenis, je angsten, je vreugdes. Daarom, toen hij langer dan normaal deed met spreken, nadat hij naar die onderzoeken had gekeken, begon mijn hart al sneller te kloppen. Zijn stilte was anders, zwaar als een regenwolk die je voelt aankomen nog voordat je hem ziet. Annemarie, zei hij, en alleen al door de manier waarop hij mijn naam uitsprak, wist ik dat mijn leven op het punt stond om voor altijd te veranderen. Zijn kamer rook naar ontsmettingsmiddel en had die luidruchtige airconditioning, die ik nog nooit eerder had opgemerkt, maar die op dat moment als een gebrul klonk. De gelige muren hadden ingeleesde diploma's, die ik al 1000 keer had gezien, maar die me nu leken te veroordelen, getuige van het moment waarop mijn leven in tweeën brak. Hij was vriendelijk, zoals alleen mensen die slecht nieuws moeten brengen, dat kunnen zijn, maar de woorden kwamen uit zijn mond als steen en kanker, uitzaaiing, 3 maanden. Maar dokter, ik voel me goed, was het eerste dat ik kon zeggen, alsof mijn gevoel van welzijn die cijfers in de onderzoeken, die donkere vlekken die hij me op het computerscherm aanwees, kon teniet doen. Ik voel me niet anders dan gewoon moe, wat ik dacht dat kwam door het werk, de drukte. Hij legde uit dat dit soort kanker sluipend, verraderlijk is dat wanneer het symptomen vertoont het al vergevorderd is. Hij sprak over palliatieve behandelingen, over kwaliteit van leven, over het benutten van de tijd. Maar ik kon die woorden niet verwerken. Het was alsof hij over een ander persoon sprak, over een klinisch geval dat ik toevallig hoorde. Ik verliet dat spreekkamer wankelend, niet fysiek, maar emotioneel. De wereld daarbuiten bleef hetzelfde, mensen die haastig liepen, auto's die voorbij reden, de zon scheen alsof er niets was gebeurd. Maar voor mij was het alsof er een zonsverduistering had plaatsgevonden. Ik ging zitten op een bankje in het park waar ik altijd mijn kinderen meenam en huilde. Ik huilde zoals ik niet had gehuild, sinds mijn jeugd, met snikken die uit de diepte van mijn ziel kwamen, vermengd met een woede die ik niet eens wist dat die in me bestond. Hoe zou ik het Ricardo vertellen? Hoe zou ik mijn kinderen, Pieter van 16 en Anna van 14, in de ogen kijken en zeggen dat hun moeder een ziekte had die haar zou meenemen? Hoe zou ik mijn klas binnenlopen en doen alsof alles normaal was, dat het leven doorging, dat de toekomst nog bestond? Die avond, toen ik thuis kwam, probeerde ik normaal te doen. Ik maakte het gebruikelijke avondeten, rijst, bonen, gebakken biefstuk, het lievelingsgerecht van Ricardo, maar alles had een vreemde smaak, alsof het nieuws zelfs mijn smaak had veranderd. De kinderen praten over school, over vrienden,
over plannen voor het weekend, en ik luisterde, legde elk woord in mijn geheugen vast alsof het de laatste keer was. Pas toen we in het donker van onze slaapkamer lagen, kon ik het Ricardo vertellen. De woorden kwamen gebroken, onderbroken door gehuil. Ik voelde dat zijn lichaam naast me stijf werd. Ik hoorde zijn ademhaling veranderen, onregelmatig worden. Hij zei lange tijd niets, hij omhelsde me alleen maar steviger, alsof hij me met de kracht van zijn armen tegen de ziekte kon beschermen. We gaan vechten, zei hij uiteindelijk met een heese stem. We gaan samen vechten, liefje, je gaat niet zomaar weg. Maar tegen wat vechten? Hoe vecht je tegen iets dat in je zit, dat deel van je is? In de dagen die volgden, hing er een vreemde sfeer in huis, alsof we allemaal op eierschalen liepen. De kinderen merkten dat er iets anders was, moeder en vader die in een hoekje fluisterden, mysterieuze telefoontjes, die manier van naar hen kijken alsof we afscheid namen. We besloten het ze op een vrijdagavond te vertellen. We zaten met z'n vieren in de woonkamer, op die bijgebank die we bij onze trouwerij hadden gekocht, en die al behoorlijk was uitgebleekt, maar die zoveel herinneringen voor ons bewaarde. Pieter zat op zijn telefoon, Anna laakte haar nagels, zo normale scènes uit ons leven, dat het bijna pijn deed om te denken dat ze binnenkort niet meer zouden bestaan. Kinderen, jullie moeder is ziek, begon Ricardo, want ik kon het niet over mijn lippen krijgen. De woorden bleven in mijn keel steken. Pieter liet zijn telefoon meteen vallen. Anna hield haar kwastje in de lucht stil. De stilte die daarna in de kamer viel, was oorverdovend. Ziek, hoe dan? Vroeg Anna, met dat dunne stemmetje dat ze gebruikte als ze bang was. Het is kanker, mijn liefje, kreeg ik eruit, en hun gezichten zien veranderen was, alsof ik het nieuws opnieuw te horen kreeg, alleen dan 2 keer zo erg. Pieter, die altijd al de stilste was, begon zonder geluid te huilen, de tranen rolden over zijn wangen. Anna stond op en kwam me omhelzen, zo hard dat het leek alsof ze me met haar eigen lichaam wilde beschermen. Maar je wordt wel beter, hè, mam? Vroeg ze, en ik kon haar niet liegen. Ik kon geen belofte doen die ik niet zeker wist, of ik kon nakomen. We gaan alles proberen wat mogelijk is, zei ik, maar ik wil dat jullie weten dat wat er ook gebeurt, ik jullie meer dan alles op deze wereld lief heb, en die liefde zal altijd blijven bestaan. Vanaf die dag veranderde ons huis. Het was niet meer het warme, rumoerige thuis, zoals het was geweest. Het was alsof we allemaal in een constante staat van paraatheid verkeerden, wachtend op het ergste. De doktersafspraken werden steeds meer: oncoloog, hematoloog, specialist in palliatieve zorg. Elke nieuwe dokter was een hoop, die snel weer doofde. Ik begon aan een experimentele behandeling, die me misselijk en zwak maakte. Ik verloor mijn haar, ik viel af. Ik verloor de energie die ik altijd had gehad om les te geven. Ik vroeg ziekteverlof aan op school, iets wat ik in 20 jaar nooit eerder had gedaan. Mijn leerlingen stuurden een gezamenlijke brief, die me een uur lang aan het huilen bracht. Ze zeiden dat ze me misten, dat de lessen niet hetzelfde waren, zonder mij, dat ze voor mijn herstel downden. De dagen veranderden in een routine van dokters, onderzoeken, medicijnen en veel stilte. Ricardo probeerde de normaliteit te handhaven, bracht de kinderen naar school, hielp met hun huiswerk, maakte de maaltijden. Maar ik zag in zijn ogen die constante angst, die verdriet die hij probeerde te verbergen, maar dat doorschemerde als hij dacht dat ik niet keek. De nachten waren het ergst. In bed liggend luisterde ik naar de geluiden van het huis, het zoomen van de koelkast, de auto's die langs reden, de ademhaling van Ricardo naast me. En dacht ik na over hoeveel tijd ik nog had om naar deze geluiden te luisteren. Ik dacht aan de dromen die ik niet zou verwezenlijken, aan de diploma-uitreikingen van mijn kinderen die ik misschien niet zou zien, aan de kleinkinderen die ik misschien nooit zou leren kennen. Het was tijdens zo'n slapeloze nacht dat er iets in me veranderde. Het was geen plotselinge openbaring of iets dramatisch. Het was meer een gesprek met mezelf dat uren duurde. Ik keek naar het plafond van de slaapkamer en dacht aan Annemarie. Je kunt de komende 3 maanden, of hoe lang het ook duurt, doorbrengen met je te beklagen over wat je niet zult kunnen meemaken, of je kunt elke dag die je hebt intens beleven. Ik wil je vragen om een like te geven, je te abonneren om dit werk te steunen en een reactie achter te laten met vermelding van waar je dit leest.
ik vind het heerlijk om met jullie in de reacties te praten. Want zo komen verhalen als deze bij degenen die het moeten horen. De volgende dag werd ik wakker met een andere energie. Het was niet echt hoop, maar meer een actieve aanvaarding. Ik riep de familie bij elkaar en zei: laten we een lijst maken. Een lijst van wat? Vroeg Pieter. Van alles wat we willen doen, zolang ik er nog ben. Alles wat belangrijk is, alles wat we altijd zeiden dat we op een dag zouden doen. Aanvankelijk keken ze me aan alsof ik gek geworden was. Maar langzaam begonnen ze me te shaan in het idee. Ina zei dat ze wild leren hoe ze de chocoladetaart van oma moest maken. Dat recept dat ik altijd beloofd had om te leren, maar nooit de tijd voor had gevonden. Pieter zei dat hij wilde dat we alle films van de Star Wars saga samen zouden kijken, iets wat hij al jaren vroeg, maar waarvoor ik altijd dacht dat ik geen geduld had voor science fiction. Ricardo stelde voor dat we die reis naar het strand zouden maken, die we al 3 zomers hadden uitgesteld. Maar wat als ik me niet goed voel, wat als ik de reis niet aan kan? Vroeg ik. Dan gaan we terug, zei hij. Maar we proberen het in ieder geval. En zo begonnen we op een manier te leven die we nog nooit eerder hadden meegemaakt, met een intensiteit die ik niet wist dat bestond. We werden elke ochtend wakker alsof het een cadeau was, en dat was het ook. Elk ontbijt werd een kleine maar betekenisvolle viering. Elk gesprek aan de eettafel kreeg een ander gewicht. Ik leerde Anna de taart van oma bakken op een zaterdagmiddag, die een van mijn meest waardevolle herinneringen werd. Ze maakte de hele koken vies met bloem. We brak 2 dooiers halverwege. We lachten zo hard dat we helden. Toen de taart klaar was, een beetje scheef, een beetje aangebrand aan de randen, aten we enorme punten en verklaarden dat het de beste taart ter wereld was. Met Pieter keken we alle Star Wars films tijdens weekendmarathons. Hij maakte popcorn. Ik krulde me op in mijn favoriete deken. En Ricardo en Anna hielden onze commentaren over ruimteschepen en Jedi's vol. Pieter legde elk detail van de saga uit met een enthousiasme dat ik nog nooit bij hem had gezien, en ik besefte dat het niet over de films ging. Het ging erom de volledige aandacht van zijn moeder te hebben, zonder haast, zonder andere verplichtingen. De reis naar het strand vond plaats tijdens een lang weekend in juli. Ik was zwak, de behandeling was zwaar, maar we gingen toch. We huurden een eenvoudig huisje direct aan zee, zo eentje met een balkon op het oceaan. Ik herinner me dat ik de eerste dag voor iedereen wakker werd, en op het balkon ging zitten om alleen de zonsopgang te bekijken. De zee was kalm, geschilderd in roze en gouden tinten, die ik nooit eerder echt had opgemerkt. Elke keer als we naar het strand gingen, maakte ik me zorgen over zonnebrandcrème, de kinderen, de lunchtijd. Maar die ochtend was ik gewoon daar. Aanwezig ademde ik de zoute lucht in en luisterde ik naar het eeuwige geluid van de golven. Toen voelde ik, voor het eerst sinds de diagnose en vrede die ik niet kon verklaren. Mama, gaat het wel? Verscheen Anna op het balkon, nog in haar pyjama, met haar haarwark van de slaap. Ja hoor, schat, antwoordde ik, en het was waar. Op dat moment ging het meer dan goed. Ik leefde op een manier die ik misschien nog nooit eerder had gedaan. We brachten 4 magische dagen op dat strand door. We bouwden belachelijk gedetailleerde zandkastelen, speelden strandtennis tot we erbij neervielen, aten garnalen met de lunch en acai aan het eind van de middag. Ricardo leerde me hoe je zo de bolle speelt, iets wat ik altijd had afgewezen, omdat ik dacht dat het iets voor oude mensen was, en ontdekte dat het enorm leuk was, vooral als ik van hem won. 's Avonds, nadat de kinderen sliepen, zaten Ricardo en ik op het balkon te praten over alles en niets. We spraken over hoe we elkaar hadden ontmoet, over de eerste jaren van ons huwelijk, over de dag dat elk van onze kinderen werd geboren. We herbeleefden ons verhaal alsof we door een fotoalbum bladerden, elk belangrijk moment opnieuw bekeken. Speet je van iets? Vroeg hij me op een van die avonden, mijn hand vasthoudend, terwijl we naar de zee luisterden. Dat ik niet meer van zulke momenten heb beleefd, antwoordde ik. Dat ik zoveel tijd heb doorgebracht met zorgen over dingen die er niet toe deden. Dat ik zoveel goede dingen heb uitgesteld vanwege verplichtingen, waarvan ik me niet eens meer kan herinneren welke het waren. Er is nog tijd om meer van zulke momenten te beleven, zei hij,
en ik wist dat hij gelijk had. Ik wist niet hoeveel tijd ik had, maar ik wist dat welke tijd het ook was, ik het anders zou leven. Toen we terugkwamen van het strand, was ik vastbesloten om echte veranderingen aan te brengen in de manier waarop ik leefde. Ik belde de directrice van de school en zei dat ik als ik terugkwam van mijn ziekteverlof part-time wilde werken. Ik legde uit dat ik meer tijd nodig had voor de belangrijke dingen in het leven. Ze was begripvol, ze zei dat de school mijn afwezigheid in de ochtenden zou merken, maar dat elke tijd die ik kon geven kostbaar zou zijn. Ik begon brieven te schrijven aan mijn kinderen. Eén voor elke verjaardag totdat ze 25 jaar oud zouden zijn, en andere voor speciale gelegenheden afstuderen, trouwen, de geboorte van hun kinderen. Het waren geen droevige brieven, vol met geklaag. Het waren brieven vol liefde, aanmoediging, en al het andere wat ik zeker wilde stellen dat ze wisten over hoe ik over hen voelde. Het schrijven van deze brieven was een van de meest opwindende en transformerende ervaringen die ik ooit heb meegemaakt. Elk woord werd zorgvuldig gekozen, elke zin droeg al mijn liefde. Het was mijn manier om ervoor te zorgen dat zelfs als ik in de toekomst niet fysiek aanwezig zou zijn, mijn stem, mijn liefde, mijn advies er zou zijn. Voor Anna op haar 15e verjaardag: mijn meisje, vandaag word je 15 en ik weet dat je een geweldige vrouw aan het worden bent. Ik wil dat je weet dat vrouw zijn een van de mooiste dingen ter wereld is, maar ook een van de meest uitdagende. Wees altijd jezelf, schat. Laat niemand je dromen verkleinen of zeggen dat je niet in staat bent. Je bent tot alles in staat waar je van droomt. Voor Pieter op zijn middelbare school afstuderen, mijn zoon je zien afstuderen, zelfs als het via deze woorden is een van de grootste vreugden van mijn leven. Je bent altijd al gevoelig, observerend en vriendelijk geweest. Deze eigenschappen die soms zwakheden lijken te zijn, zijn in feite je grootste kracht. De wereld heeft mannen als jij nodig, mannen die kunnen luisteren, die kunnen liefhebben, die respect kunnen tonen. De maanden verstreken en tot ieders verbazing, vooral die van de artsen, stierf ik niet alleen niet binnen de voorspelde 3 maanden, maar begon ik me ook beter te voelen. De experimentele behandeling werkte op een manier die niemand had verwacht. Mijn onderzoeken begonnen kleine, maar consistente verbeteringen te laten zien. Het is ongebruikelijk, zei dokter De Vries, de resultaten bekijkend met een uitdrukking tussen verbazing en vreugde, maar het gebeurt soms. Soms reageert het lichaam op manieren die de geneeskunde niet volledig kan verklaren. Ik wist dat het niet alleen het medicijn was, het was ook de manier waarop ik had gekozen om te leven. Het was de liefde van mijn familie, de bewuste beslissing om elke dag te waarderen, de vrede die ik had gesloten met de mogelijkheid van de dood. Paradoxaliter was het toen ik accepteerde dat ik kon sterven dat ik echt begon te leven. Ik ging weer lesgeven, maar op een heel andere manier. Voorheen maakte ik me zoveel zorgen over het programma, de examens, het schema. Nu gaf ik meer om mijn leerlingen als mensen. Ik nam een paar minuten per les om met hen te praten, om te vragen hoe het met hen ging, om naar hun verhalen te luisteren. Juf, u bent veranderd, zei Julia. Een leerling van het 2e jaar, na een les over de Nederlandse literatuur, waarin we over dromen en angsten spraken. Hoe dan? Vroeg ik. U lijkt meer aanwezig, meer echt. En het was waar, ik was meer aanwezig. Niet alleen op school, maar thuis, in relaties, in het leven. Als ik met iemand praatte ik echt. Ik dacht niet aan de volgende taak, de volgende afspraak. Als ik mijn kinderen omarmde ik ze echt, voelde ik de geur van hun haar, de temperatuur van hun lichaam, de kracht van hun armen. Het eerste jaar na de diagnose verstreken en ik bleef leven. Soms zwak, soms moe, maar levend. En niet alleen levend, ik leefde op een manier zoals ik nog nooit eerder had gedaan. Het was alsof de ziekte me een vergunning had gegeven die ik niet wist dat ik nodig had. De vergunning om in het heden te leven, om te prioriteren wat echt belangrijk was, om nee te zeggen tegen dingen die geen zin hadden. In het 2e jaar begonnen de artsen het woord remissie te gebruiken. Voorzichtig, maar ze gebruikten het wel. We kunnen niet zeggen dat u genezen bent, legde dokter De Vries uit, maar de onderzoeken zijn al 6 maanden schoon. Blijf doen wat u doet.
En ik wist wat ik deed. Ik leefde. Ik hield van. Ik was aanwezig. Vandaag, 3 jaar na die diagnose die mijn leven veranderde, onderga ik nog steeds regelmatige medische controles. Ik neem nog steeds medicatie. Ik leef nog steeds met het besef dat het leven kwetsbaar is en op elk moment kan veranderen. Maar dat besef, dat in het begin angstaanjagend was, is nu bevrijdend. Ik weet dat ik morgen kan sterven. Iedereen van ons kan dat. Maar ik weet ook dat ik vandaag leef. En dat is genoeg. Het is meer dan genoeg. Het is buitengewoon. Mijn kinderen zijn in die 3 jaar gegroeid op een manier die misschien niet mogelijk was geweest als ons gezin deze ervaring niet had doorstaan. Ze hebben geleerd om tijd te waarderen, om liefde te uiten, om belangrijke gesprekken niet uit te stellen. Pieter, nu 19, zegt me ik hou van je elke keer als hij weggaat. Iets wat hij nooit eerder deed. Anna, 17, is uitgegroeid tot een jonge vrouw die zich bewust is van de kostbare kwetsbaarheid van het leven. Ricardo en ik hebben vorig jaar onze geloften vernieuwd tijdens een eenvoudige ceremonie in onze achtertuin, alleen met de naaste familie. Niet omdat we het moesten, maar omdat we niet alleen onze liefde wilden vieren, maar ook onze dankbaarheid dat we nog steeds samen zijn, dat we hebben geleerd om beter te leven. Vandaag, als ik 's morgens wakker word, is het eerste wat ik doe bedanken. Ik dank voor de dag die begint, voor de adem die mijn longen vult, voor het geluid van het huis dat om me heen wakker wordt. Ik dank voor de mogelijkheid van nog een dag om lief te hebben, om te leren, om aanwezig te zijn. De ziekte heeft me geleerd dat het leven niet gaat over hoeveel tijd we hebben, maar over wat we doen met de tijd die we hebben. Het heeft me geleerd dat we geen tragedie nodig hebben om echt te beginnen. We kunnen er op elk moment voor kiezen om intens te leven. Het heeft me geleerd dat liefde uiteindelijk het enige is wat echt belangrijk is, en dat het uiten van die liefde elke dag het belangrijkste is wat we kunnen doen. Als dit verhaal je op enigerlei wijze heeft geraakt, deel het dan met mensen die deze boodschap van hoop nodig hebben. Klik op like zodat meer mensen dit verslag kennen en moed vinden voor hun eigen gevechten. Abonneer je om andere verhalen over overwinning en reflectie te volgen. En word lid van onze groep om elke dag meer inspirerende berichten te ontvangen en zo een warme en solidaire gemeenschap te vormen. Soms vragen mensen mij of ik bang ben dat de ziekte terugkomt. Ja, dat ben ik. Het zou liegen zijn om te zeggen van niet. Maar ik heb geleerd dat angst niet hoeft te verlammen. Het kan motiveren. Het kan mij elke dag eraan herinneren dat het leven een geschenk is, geen recht. Het kan mij motiveren om te blijven leven met dankbaarheid, met aanwezigheid, met liefde. Ik heb ook geleerd dat genezing niet altijd gaat over het lichaam dat terugkeert naar hoe het vroeger was. Soms gaat genezing over de ziel die leert om volledig te leven, ongeacht de omstandigheden. Ik ben misschien niet fysiek genezen, in de medische zin van het woord, maar ik ben genezen van veel dingen die me belemmerden om te leven. Vandaag, als ik de zonsondergang zie, neem ik de tijd om er echt naar te kijken. Als mijn kinderen willen praten, laat ik alles vallen en praat ik met ze. Als Ricardo een wandeling zonder bestemming voorstelt, ga ik mee. Als een oud-studente mij een bericht stuurt waarin ze zegt dat ze zich iets herinnert wat ik in de les zei, antwoord ik met een hart vol dankbaarheid. Het leven blijft uitdagend. Ik heb slechte dagen, ik heb zorgen, ik heb momenten van vermoeidheid en ontmoediging. Maar ik heb ook iets wat ik vroeger niet had. De diepe zekerheid dat elke dag een kostbare kans is en dat gegeven en ontvangen liefde het enige is wat echt blijft. Ik schrijf dit verhaal niet om gezien te worden, als een heldin of als een voorbeeld van overwinning. Ik schrijf het omdat ik geloof dat we allemaal het vermogen hebben om intenser, aanweziger en liefdevoller te leven. We hoeven niet te wachten op een moeilijke diagnose om te beginnen waarderen wat echt belangrijk is. Als je dit leest, ben je levend, en als je leeft, heb je de mogelijkheid om te kiezen hoe je deze dag wilt leven. Je kunt kiezen voor dankbaarheid in plaats van klagen. Je kunt kiezen voor aanwezigheid in plaats van haast. Je kunt kiezen om liefde te uiten in plaats van het voor later te bewaren. De ziekte gaf mij een onverwacht cadeau, het leerde me leven. En nu weet ik dat elke ochtend
dat ik wakker word en nieuwe kans is om die les toe te passen, om dankbaar te zijn, om volledig lief te hebben, om echt aanwezig te zijn in mijn eigen leven. Dit is mijn verhaal, het is nog niet afgelopen, gelukkig wordt het elke dag nog geschreven. En ik hoop dat het je inspireert om je eigen verhaal te schrijven, met meer moed, meer liefde en meer dankbaarheid voor de buitengewone kans om te leven.